Het komt met bakken uit de hemel, Rijnwetter, en dat wielst het volop simmer is. Dat het wisselvallig simmerwaar is, vernemen ze bij de Iepenloft-zwembaden. Het tal bezoekers is flink leger en dat geldt ook voor het zwembad in Holm. Het zijn vooral de recreatieve bezoekers. Moas en op verste uren waren heel protte banenzwemmers. We hadden nooit zo volle hoorn, ik heel protte betalenden. Ik nog een heel protte meisje van Boetenwol. Alleen nog uw eigen mensen, die bleven wel wat achter, het recreatieve. Dochs is de wol één groot verschil met voorgaande jaren. We gaan heel protte banenzwemmers erbij krijgen. Natuurlijk in het begin van het seizoen kon je niks oors. En die mensen gaan nou natuurlijk hun tredje nooit tafoen en die willen het oors meer. En wat ik zei, dus de zwemlessen, dat is echt geweldig. En de doelgroepen. Dus echt het sporten in de boetenloft. In het begin van het jaar hien de coronamaatregels grote gevolgen voor het tal bezoekers van Iepenloftzwembaden. Maar op dit stuit speelt het vooral het waar een grote rol. Dit is normaal. Leuk. Dat is echt wel een punt. We gaan nog net echt hitte dagen horen dat je deze kinderen van 900.000 bezoekers. Wij stronen steeds een beetje op de 400 bezoekers. En als wij 1000 in een week gaan, dan ben ik al heel blij. Ga je me nog een beetje hoop voor de laatste weekend van deze simvakantie? Ja, zeker. Ik ben krek met het rooster bezig geweest en wij gaan ervan uit dat het waar is, toons is en vreed stopdagen worden. We gaan van 11 tot 11, 8, 9 op nieuws. Dus ik hoop dat we het wat waarom pakken kunnen. Maar ik merk ook dat het heel rustig is in het dorp. We zijn protte mensen voort. En ik denk dat ik maar de corona te maken had. Nog snel even voort voordat het misschien net meer kan.